Friesland is varen, wandelen, fietsen, cultuur, musea bezoeken. Maar bij al die dingen hoort ook eten en drinken. En dat kan, zeker nou in Friesland. Want het gaat goed met de restaurants in ons provincie. Friesland die zit er heel goed voor. Friesland ben we zoals altijd doen we normaal en doen we wel gek nog zelfs. Wij roepen het eigenlijk net van de dagen, maar we maken hier heel goed eten op alle vlakken. En ik denk dat dat het belangrijkste is. Ik denk dat wat in het verleden gebeurd is, dat op de een of andere manier de gedachte ontstaan is. En het geldt niet alleen voor Friesland, maar dat geldt ook voor Nederland. Dat wij een gebied zijn waar je niet heel goed kunt eten. Nou, wij weten allemaal dat het wel zo is. Dus we gaan gewoon met de bestaande restaurants en de bestaande dingen die we doen, dat bekendmaken naar buiten toe. Maar dat je hier goed eten kennen is net waarom te zien in het tal Michelin-sterren. Maar 2. Ja, maar ik vind Michelin absoluut net de belangrijkste graadmeter in dit verhaal. Een restaurant maakt echt een heel voorziening in steeds maar. En mijn sterren dat net altijd moet zijn. Smaak komt op een soort plak aan centraal te staan in de provincie. Liek als in het Natuurmuseum Friesland. Nou, we hebben hier het atrium omgetoverd tot wat wij noemen het smaakparadijs. Dat betekent dat hier alle smaken die je maar kan proeven aan bod komen. En dat doe je met je tong. Vandaar deze gigantische tong waar ik nu op het puntje zit. Dit is het deel waar de meeste mensen zoet proeven. Alles is daar te proeven. Dit zijn de oude smaken, ja. Vergeten smaken. Ik zie daar knolraap liggen, schorseneren, pastinaken. En de nieuwe smaken? Nou, we staan hier in de stand van de nieuwe smaken en daar bieden we bijvoorbeeld knapperige krekels aan en meelwormen en buffalo-wormen. En dat zullen smaken zijn die de meeste kinderen denken, daar begin ik maar niet aan. Maar als ze het smaakparadijs willen binnenkomen, moeten ze eerst de eet afleggen. En dat betekent dat ze moeten verklaren dat ze nooit zullen zeggen, ik lust het niet, voordat ze iets geproefd hebben. Het smaakparadijs gaat morgen open voor het publiek.